Aan te huren. Ja, nou, inmiddels zien die toch al jaren wel om goed aan te huren. Volgens mij is wil zich ergens tussen de kapel en begeven, of gaat hij zich toch begeven? Het zal wel bij die vrouw die zitten door ergens. Ja, die kennen de wel. Die is tussen die vrouw die gaat er daarna die muzikanten opzoeken. Geef hem eens ook een lied trouwens. Ook een kapel die er op de 10 gedacht heeft om te verjongen. Want er lopen inmiddels ook een hele kwak jonge bij. En het leuke is dat ze deze ook altijd nog blijft huren. Hè? Ik denk wel nummer 1 van Sloven liedje. Al bleek dat niet, doet de filmse van Sloven top 100. Ja, maar het is toch een fantastisch mooi liedje. Zeker wie dat ooit bedacht is, de sterren boven stralen. Als ze niet uit fan komt, kan ze dat ook niet uitleggen. Dat het over dat op gestralen gaat. Het is alweer een jaar geleden. Toen stonden deze twee hier op de kern achter. Schijn zo met houden, schijn zo met blazen, ja. Als ik met hem praat. Je hebt ook niks geleerd sinds vorig jaar, hè? Niks meegeleerd, helemaal niks. We luisteren even gewoon niet. Het is een wereld van verschil natuurlijk, een mee te lopen om boven op de kern te staan wie vorig jaar. Ja, we hebben net gekeken en we weten zeker dat we nog weer is. Dat is het race van dit jaar, dat is duidelijk. Doen ze het beter als ook vorig jaar? Nee, niet beter, maar wel anders en even leuk. Echt tof. Het niet luisteren is volgens mij een virus van alle oud-prinsen.